Marathonreetrieder Jan Maarten Heideman had de eer om als eerste de naairedens te proberen. Nou ja, officieel dan. In zo'n jongen riet er de Alversterentocht nog op klapredens. Nou, hoe rijdt hij? Hij rijdt echt heel prettig. Echt ja, een fijn gevoel heb je hierop. Als je een hobbeltje hebt of zo, je rijdt heel makkelijk overheen. Dus hij rijdt gewoon heel fijn. Het scharniert ook heel fijn. Maar als je een houten schaats hebt met, waar je vast op staat, ja, dan is dit gewoon wel een heel groot voordeel dat er een klapmechanisme op zit. Is dit nou iets om echt professioneel te gebruiken? Nou, in ieder geval wel om de Elfstedentocht en zo mee te rijden. Vanaf 1200 zijn er houtjes gemaakt. Tot bijna 2000, tot 1997. Als je ziet wat er allemaal gemaakt is aan houten schaatsen, is toch zonde als dat, die cultuurdrager zeg maar, van de schaatscultuur, als die zou verdwijnen. Dus die heb ik weer op mijn manier nieuw leven ingeblazen. Het ontwerp is van de hand van kunstenaar Its Willemsma van Jesterweerum, zelf een vervent houtje-rieder. De bonken dat hij op rieden waard zetten hem op een idee. En toen gegeven het is wel leuk om als een heel nijding, dus het houten reden is als finale uit de tijd. Meestal laat je die uit, bijna laat je die uit als het houten reden er is. En ik denk dat ik nou, waarom ga je naar zo'n prehistorisch, of de meesten, nou ja, 13, 12, 13, 1100, zijn die tijd, hè? Dus toen gingen ze bonken. En ik heb dus als het just is een beetje het model van een bonken, breed, saai, naar je smel en naar je weer breed. Is er een markt voor, denkt u? Ja, ik denk van wel. De aluminiumschaats die, met de langlaufbinding, daar is al een hele aardige markt voor. Maar ik denk dat het een hele mooie toevoeging is aan dit marktsegment. Voor mensen die kiezen voor schoonheid, gemaakt door de Friese kunstenaar Its Willemsma. Het is niet zomaar een schaats. De binnen voor eerst 50 peer houten klapredens produceert en lindert de keer via internet.